De oorzaak van het ongeluk is nevens de rie onder oren dat het automatische remsysteem van de trein net goed werkt en dat de machinist al laat waard in de cabine. Verder wie een ongebrokkelijk sein net lang genoeg te zien. Die optelsom heeft ertoe geleid, samen met wat kleinere dingen als onbekendheid toch van het traject. De bepaalde hectometerpaaltjes die ontbraken, werktekeningen die niet helemaal goed waren. Die optelsom heeft veroorzaakt dat de trein door de stootblokken in Stavoren is gereden. ProRail hier als opdrachtjouwer veiligheidseisen stellen matten onder verschillende oornemers van het onderhoudswerk. Al deze elementen die ik genoemd heb zijn eigenlijk voorzienbare elementen en ook elementen waar je maatregelen voor kunt nemen. Wat dat betreft hebben de bedrijven onderling te weinig afspraken gemaakt, te weinig helderheid betracht. En als raad vinden wij dat ProRail, wat niet alleen de opdrachtgever was van de onderhoudswerkzaamheden, maar wat ook de beheerder van de spoorinfrastructuur in Nederland is, dat ProRail een belangrijkere regisseur de invulling had moeten geven van zijn taken. Burgemeester Apotheker van Zuidwest-Friesland vindt dat ProRail de haatverantwoordelijke is. De baan is van ProRail. Het is een oude situatie. Ik is nachts het onderhoud te plegen. Met onderaannemers, dan mag het ook goed regelen. Het is net niks. Het is oerduis, maar het weer een gewoon baanvak wezen. Dus en dat er dan ook nog buitenlandse onbekende machinisten binnen. Ja, dan docht dit wel blikken. Het moet goed regelen worden. En daar, laat dus daarvan leren. Maar in 10 jaar tijd binnen er al 18 vergelijkbare ongelukken gebeurd. Nevens de rie hier de bedrijven goede afspraken hoe de veiligheid maatje matten. Dus wat dat betreft hebben wij het onderzoek ook met name gepleegd omdat we vrezen dat dit in meerdere omstandigheden kan gebeuren. De rie pleit het voor strengere regels. ProRail had net wachten op het rapport, maar intussen al maatregels nam. Het bedrijf neemt een part van de schuld op hem, maar wil net voor de camera reageren.